Ik ben Matthijs Verkamp en ik ben geboren op 4 januari 2010. Ik ben Stefan Verkamp en ik ben geboren op 4 januari 2010, maar ik ben correct 3 minuten ouder. En wij zijn een tweeling. Dat is tweeling? Ja, tweeling. Hier staat nog een P-fles 0.0. Hebben we daar aan en ik heb een kraatknop. Zit dat hier? Zie jij dat je nog fris is? Van mij net. Nee. Oh ja, wacht. Oh ja. We zijn hier in Giethoorn en we zijn hier onthelpen bij Heid in de catering. Hartstikke? Ja. De fris die is echt al bijna. Zie dan maak je nog even 3 bekers tussen. Heid, zeg nou wel aardig droog, zo? Ja, je moet het ook. Hoe gezellig, maar al die lampjes daar hebben, die kraampjes. Dat is warm. Zo erop. Nee, maar goed drinken. Jongens, dan kon je hem hartelijk naar hier iets vragen. Deze. Want ze hebben het al over, we nemen het misschien in de toekomst hè? We vinden het hartstikke mooi. Ja. Ja. We gingen dat ze hebben toch dat we het oerzoen nemen, dat hij de tent doet en ik de catering of alles om. Zo'n jou dat ik zit, Sven? Dat is maar zo. Ja, nou ja, het is super waar natuurlijk. Hè. Dat het al je trokken. Het is een familiebedrijf en ja, ik zoek wel leren als het mooi is, maar als het net doet en dat ik niet. Ik bedoel, je moet wel zelf doen. Ja, voor een heel soort Friesen is Van Kam wel een bekende naam. Ja, we zitten al heel Friesland bij de tenten. En ik wil in andere provincies. Die Spaken die vroeger al een patatwijn en dat spul eerst. En die hier om het begin in een tent. En toen laden ze in de hele Lietse vlieskutjes, die lijnen ze daar. Toen werd het steeds groter, toen op les 2 tenten. En hingen ze de eerste heftruc. Zij is het steeds groter worden. Had je hem nou bij helpen, hè? Dan ben je hem dus ik altijd in het feest. Ja. Pik je hem daar nog wat van mij? Ja, de muziek die zien we dan altijd boven uit de wijn. Even in de attracties misschien? Ja, in de zweef. Er is net een ronde bij dat zit net in. Oh jongen, klein deze wat, even zit daar gewoon. Oh nee, als ik die wol zie, dan laat die stoppen. Maar van wel mooi. En had je hem nog van een jong kleer binnen, waar gooi je hem dan heen? Dan gaan we in de camper sliepen. Sliepen daar in de camper bovenop in het tentje. Nou, hier lezen we altijd. Ja, gezellig. Ja, en je bent weg altijd met deze camper op vakantie. Het is nog wel een beetje warm, maar als het jongens ook cool is, dan is hier in het tentje heel gauw weer lekker cool. Ja. Maar dan ben je hem de hele dag al weer te keer op paard. Ja. En dan lees je hem eerst een beetje bob op een koor. Ja. Ja, hij leidt dan, als het zo warm is, helemaal op die kant en ik op deze kant. Dan lezen we het eerst boven de tekens, of is het te warm. Maar het klopt wel, hè? Je bent echt altijd te keren. Ja. En dan als er loede muziek is, gaan we daar de hitopjes te lezen. En dan kunnen we net sliepen. Hey, maar nou ben je hem van een jongen weer aan het werk en je bent de boer ook al aan het helpen. Heb je nog hobby's? Ja, brommen rieden. En nou, kietsen, voetballen. Wat?